We volgen alle weken de ontwikkelings bij Aquazoo in Ljouwert. Juwet gaan de Lietse zeeleeuwkes bij de Grutten in. En we joggen bij de zwartvoetpingwings. Die zitten nog net zo lang in haar nijverbleeuw. Als er één pinguïn in de paniek schiet, dan gebeurt het bij allemaal. De keizertamarin-aapjes gaan naar een oren dierentuin. Maar die gaan net vanzelf mee. Thijs en Lisa zijn onderwijs naar de Lietse zeeleeuwen. We gaan de jonge zeeleeuwen bij de volwassenen loslaten. Ze hebben een tijdje in de separatie gezeten en daar zijn ze nu goed gewend. Ze hebben met elkaar door het gaas flink kennis kunnen maken. Ze kunnen neuzen en kunnen ruiken en elkaar gehoord. En nu is het tijd dat het hek open gaat. Dus dat is heel erg leuk. Ja, de een zwemt al daar, de ander zit nog hier. De Lietse zeeleeuwkes zullen eens even. Hallo, ga je mee? Kom maar, dat durf je wel. Kom dan. Kom op. Dank is allebei. Ja. Het hek van de separatie bleef iepen. Mocht het zo bang worden, dan kun ze altijd weer waarom. Dan rint er een groep vrijwilligers van een grote bank samen in het park. Ze doen al je klusjes. Maar hier rennen ze even per ongeluk het park uit. Want die stien die moesten naar de Lietse zeeleeuwen. En die zit om de hoek. En we doen deze weekend een teambuilding. En zo ben we op het idee om bij Aquazoo een beetje vrijwilligerswerk te doen. Het idee kwam bij mij vandaan, hè. Mooie park, Aquazoo, mooie dierentuin. En ik ben hier wel eens met mijn kinderen geweest. En op deze manier konden we iets terug doen voor Aquazoo. En ga je al iets ontdekt in het team? Je ontdekt altijd van mensen die het worden door en mensen die het de boel wat ondersturen. En ja, de rolverdeling inderdaad. Ja. En wat is nou de missie dan? Wij gaan nu concreet wat we nu aan de wang gaan, steeds, maar wij gaan waar we het stenen ophellen. En die gaan we hier aan delen voor die prachtige zeedieren neer. We kunnen pas zien als verzorgster Lisa direct bij is, want die kent de zeeleeuwen wat beter dan wij. En ze vindt het idee wel leuk dat er 6 man van haar kleer staan. Ja, 6, ja. Nee, maar het is gewoon stenen erin en hup er weer uit. Waar wil je het hebben? Nee, jongen. Oh, wat is dat? Nou, moet ik even de kwijlagen. Kijk, wacht even. Ja, dan kom ik overheen. Ja, kijk. Het lijkt al hier heel onbelangrijk, maar dit ben stien waar de zeeleeuwen op zitten kennen. Heel handig en duidelijk voor de trainingen. Nee, dan mag je er uitvissen. 1, 2. Ons. Ja. Oh, dat is te ver. Ja, maar even een keer om en dan... Of wel koud? Kom, je kunt het. Sterk. Hoppa. Hoppa. Pak het op en maak het waar. Hoppakee. Een beetje draaien. Hartstikke idee. Heerlijk, zo'n lekkere naaie stien. Dit is André Gruntman. Hij had werken bij een grote bank in de boetendienst. En hij is nu vrijwilliger bij Avifauna en verviert bisten van dit vogelpark. ik heb vorige week ook toevallig een aapje opgehaald in Leipzig. Maar de beesten hebben we niet gehoord, 1 keer gekrijsd, maar voor de rest hoor je het niet. Behalve dan als je papegaaien moet halen. Dan, als je rijdt, dan gaat het dan. Maar als je stilstaat, dan krijs je dood eruit. Nou ja? Ja, wel prachtig geboren. Dan weet je hier dat ze nog leven. Hij had een lege kist in mij en daar had de 2 keizertamarin-aapjes zien. Was het eerst is geen auto-alarm, maar binnen de gibbons. Nou, we hadden 2 keizertamarins, een mannetje en een vrouwtje. En die gaan nu naar Vogelpark Avifauna verhuizen. Die hebben hier tijdelijk gezeten en eigenlijk in afspraak met de stamboekhouder en met Avifauna om ze hier eigenlijk te bewaren totdat hun nieuwe verblijf klaar was. Dus we hadden het eigenlijk samen een beetje afgesproken en eigenlijk voorgesteld aan de stamboekhouder wat die ervan zou vinden. En dat is akkoord gevonden. En het is nu zover, dus vandaag gaan ze verhuizen naar een helemaal nieuw verblijf. Dus een spannende dag voor ze.
En er is hier een aapke die denkt, ik smeer hem. Stefanie jaagt hem weer het verbleeuw in. En dan kan er toch mij. Ze krijgen stokken mee, ze plassen overal overheen en ze geven hun vuurtjes daaraan. Dus het is voor de dieren wel prettig om in hun nieuwe verblijf iets van zichzelf te hebben, zodat het iets makkelijker is om te wennen. De aapjes krijgen nog even de gordel om. En ze maar de geurstok voor zelfs net verjitten. Een dikke weekelien ben de zwartvoetpingwings uit Frankrijk aankwam in Aquazoo. Voor pingwings is het altijd even wen als ze in een nieuw verbleeuw komen. Verzwargst Marjoleinsel naar de dierenta. Nou, in principe duurt het een dag of 3, 4 voordat ze eten. Daarvoor eten ze echt helemaal niks. Dus dat, ja, en zodra ze eten voelen ze zich wel wat meer safe in het verblijf. Zwartvoetpingwings zijn gewoon van zichzelf alweer een stuk schuwer dan bijvoorbeeld de Humboldt-pingwings die we ook weer hebben. Ja. Dus bij hun zal het weer net wat langer duren. Kom maar! Nou, zoals je ziet, ze vinden het spannend. Ze durven elke keer een paar visjes te eten en dan schieten ze in paniek. En als er één pinguïn in de paniek schiet, dan gebeurt het bij allemaal. Maar het werkt ook weer andersom. Als er één komt, dan komen ze ook weer allemaal. Nou, ze zwemmen nu echt heel ver naar achter. Wat we zagen was elke keer dat ze op het eiland zaten en heen en terug gingen. Maar nu zwemmen ze helemaal naar achter. Dan weet ik van nou, het is nu klaar. Dus vanmiddag ronde 2. We binnen moanne verder en de zeeleeuwen zijn aardig onderkorwend in de nieuwe viever. Het is vrij uniek dat Aquazoo zeehoen en letterlijk zeeleeuwen in zulke grutte zwietwettervievers houdt. We zijn hier wezen kijken. Een jaar geleden was het failliet en toen zijn we hierheen gegaan. En toen hebben we wat ideeën ontwikkeld. En we wisten eigenlijk niet zo goed wat we met deze vijver moesten. We hadden wel dat die zeehonden moesten wel weg uit die kleine bak waar ze in zaten. Dus hadden we vrij snel het idee van zullen we dat eens proberen. Het is nog nooit gedaan zo, dus het was een beetje spannend. En toen het eigenlijk heel erg goed ging met de zeehonden, toen dachten we al van nou dit is zo fantastisch. Kunnen we dan niet ook zoiets met een andere vijver doen, maar dan met een andere diersoort. Nou daar hebben de zeeleeuwen nu voor gekozen. Maar we hadden geen ervaring op zulke grote vijvers hoe goed dat zou gaan. En eigenlijk zijn we verrast over hoe makkelijk en hoe goed het gaat. Ja, ze zitten in zoet water. En wij geven ze iedere dag speciale, we noemen dat een vitaminevis. Dat is een visje waar we een tabletje in hebben gedaan voor de vitamine. En daar hebben we ook zouttabletjes in gedaan. Ze krijgen in ieder geval voldoende zout binnen. Dus daar zijn we heel blij mee. De twee kleintjes die spelen eigenlijk de hele dag met elkaar. Je ziet ze echt heel veel stoeien en achter elkaar aanzwemmen. Dus Teun en Sjaak onderling, dat zit helemaal goed. Ze slapen ook met z'n allen. Liggen ze met z'n vieren lekker op het strand lekker te tukken. Dus dat is ook wel heel leuk om te zien. Ja. Nou, we hebben een stok met een bolletje. En die leren wij dat ze dat met hun neus moeten aanraken. Nou, dat is eigenlijk heel handig, want zo leren ze ook om hun hoofd stil te houden. Goed hoor. Dus dan kunnen wij daarna gaan uitbreiden met bijvoorbeeld het aanraken. Mochten ze dan wondjes of plekjes hebben, dan kunnen wij die ook behandelen. Goed zo. Daarnaast willen we ook gaan oefenen dat we hun ogen kunnen druppelen. Als er dan wat met de ogen is, dan kunnen wij daar antibiotica in doen of wat er maar nodig is. Dus het is eigenlijk gewoon een basisdingetje voor andere gedragingen. Zo komen er snel en ver naar uw dierentuin, want dan komen er flamingo's aan. En die zijn op date west. En de schildpad moet alle jaar een piltje hebben. Maar een schildpad eet net zomaar een piltje.
En bij de bouw van het ijsberenverblijf komen we een veenlaag in. Het water wordt gewoon uitperst door die veenlaag in het gat. Zo komen de snijden op het Jelloeren naar U's dierentuin.